over het aantal zorgmedewerkers met corona. Daaruit blijkt onder andere dat van alle Nederlanders die aan corona zijn overleden, 9 personen actief waren in de zorg. Het is voor het eerst dat het RIVM met specifieke gegevens komt over zorgmedewerkers. De 9 overleden medewerkers waren tussen de 45 en 69 jaar oud. En 6 van hen hadden dus ook al bestaande gezondheidsklachten. Sinds het begin van de coronacrisis hebben bijna 14.000 zorgmedewerkers in Nederland het virus opgelopen. Of dat tijdens hun werk gebeurde of erbuiten, is niet bekend. Op Osterhaus 9 overleden zorgmedewerkers. Bijna 14.000 besmettingen onder zorgmedewerkers. Dat is 1/3 bijna van alle coronapatiënten in Nederland. Maar zoals we weten worden veel mensen natuurlijk niet getest. Dus wat zegt dit cijfer? Nou, op zich zegt dat cijfer niet zo gek veel. Want we weten natuurlijk dat onder de zorgmedewerkers veel meer getest wordt. Nou, dus als je daar een groter aantal vindt dan je zou suggereren op basis van het totaal, zegt dat heel weinig. Dat er zorgmedewerkers ook zijn overleden, dat is natuurlijk niet helemaal onverwacht. Dat is natuurlijk verschrikkelijk. Maar we hoorden ook net al dat die mensen voor een groot deel ook al in de risicogroepen waren. Dat is erg genoeg natuurlijk, maar dat is niet helemaal onverwacht. Nee. En die aantallen ten opzichte van het totaal aantal mensen wat getest is, dat zegt natuurlijk niet al te veel. Als je niet weet, als je niet heel Nederland test, maar je test een beperkt aantal mensen en je test zorgmedewerkers heel specifiek en eventueel zelf meerdere malen, ja, dan zegt het getal natuurlijk niet zo heel veel. Waarom wordt het dan nu toch door het RIVM naar buiten gebracht? Nou, ik denk als ze gewoon de gegevens naar buiten brengen zoals die er zijn, zonder daar direct conclusies aan te verbinden. Dat neem ik aan. Laten we dan snel doorgaan, want vandaag werd de Tweede Kamer ook bijgepraat over de aanpak van de coronacrisis. Ja. De vraag die het meest werd gesteld was waarom er nog altijd niet voldoende testcapaciteit is. Omdat we die machines wel hebben, maar we hebben de testen niet om op die machines te runnen. Ik kan er niks aan doen. We hebben nu 3-4 keer zoveel als een maand geleden. Dat is al een hele stap voorwaarts. Die stap voorwaarts past geheel bij beleid zoals de minister het nu geformuleerd heeft van de doelgroepen die wil testen. Dat is winst. Als je alles zou opengooien en je wil 17.500 testen doen waar je de capaciteit voor hebt staan. Als u ze kunt inkopen, het is heel moeilijk om aan die testen te komen. Ja, en dus hebben we nu ongeveer 7.000 testen nemen we af per dag. Over begin mei moet dat 8.000 zijn. Is nog steeds eigenlijk niet voldoende, hè? Nee, ik denk dat we veel ruimer moeten gaan testen. En ik denk dat men daar ook wel van overtuigd is. En men wil absoluut zeker zijn dat de tests die gebruikt zijn, dat dat ook absoluut helemaal safe is. Ik denk dat er in principe natuurlijk veel meer testcapaciteit aanwezig is. Er zijn veel meer mogelijkheden om te testen. En ik denk dat we daar ook wat progressiever in moeten zijn. Ik denk met name op dit moment, als we kijken wat er gaat gebeuren, we gaan een aantal maatregelen gaan we terugnemen. Dus dat virus krijgt weer meer mogelijkheden om te circuleren. Ik denk dat juist nu het moment is om heel agressief. Maar u zegt er is nog meer mogelijk. Wat is er dan nog meer mogelijk? Er zijn, is er, er zijn de onderbenut potentieel? Er zijn heel veel laboratoria in Nederland die in principe die tests zouden kunnen uitvoeren. Je zou het bij GGD's kunnen doen, je zou het op allerlei plaatsen kunnen doen. Ik denk dat daar ook naar gekeken wordt. En ik denk dat ook, als je dat zou doen op het ogenblik, als je dus intensiever zou gaan testen en juist nu, voordat je de boel opengooit, ja, dan heb je dus de mogelijkheid om die brandhaarden die er nog zijn, om die op te sporen, mensen in quarantaine te plaatsen. En als je het dan openzet, heb je veel minder kans dat je een enorme wolk weer erachteraan krijgt. Dus ik denk dat het juist nu zo belangrijk is om zoveel mogelijk te gaan testen. Maar toch een vraag daarover, want we horen minister Siebesma ook zeggen van, ja, als iemand weet hoe we dat moeten doen, zeg het vooral, want er is dus vooral tekort aan die ene vloeistof, als ik hem zo hoor. Goed, dat is die ene producent die dat maakt. Dat is Roche. Die heeft dus een groot deel van de markt. Ja, maar er zijn veel andere fabrikanten. En daar wordt naar gekeken. Als ik luister naar de mensen die in het vak zitten, ja, die op het ogenblik kunnen testen, zijn er meer mogelijkheden om te testen. En het is wellicht goed om daar op heel korte termijn, ook met de mensen die daarvoor verantwoordelijk zijn, om daarover te praten en te kijken wat we meer kunnen gaan testen. Ik hoor overal ook laboratoria die het zouden kunnen doen. En natuurlijk moet de kwaliteit geborgd zijn. Dat is absoluut noodzakelijk. We moeten geen fouten uitslaan. Krijgen. Maar juist nu hebben we de mogelijkheid, als we nu even doorpakken, dan is het effect later. En we hebben dat gezien, wat er gebeurd is in Zuid-Korea, wat er in een aantal Aziatische landen gebeurd is, wat er in China gebeurd is. Er is men heel agressief aan testen gegaan en dat dampt de zaak gelijk in. Als je nu niet die testcapaciteit die we dan hebben inzet, dan is er een hele grote mogelijkheid dat als dat weer open gaat met nieuwe maatregelen, dat het virus zich weer kan verspreiden. Dus nu heb je een unieke mogelijkheid om voordat de storm lospast, zeg maar, dat klinkt wat overdreven, maar voordat het echt weer terug zou kunnen gaan komen, ga dan veel intensiever testen. Ja, Siebesma zei vandaag ook dat we binnen een paar weken toegaan naar 29.000 tests per dag. Dat is een heel aantal meer. Is dat dan genoeg?
Nou, genoeg, dat is natuurlijk de vraag. Het is natuurlijk heel erg veel. Ik denk dat ook Sybesma heel veel goed werk doet. Dus ik denk dat er op zich heel grote inspanningen zijn. Maar ik denk met name, ik noemde het voorbeeld van Zuid-Korea. Wat men daar gedaan heeft na een initiële uitbraak, ja, vanuit een religieuze groep waar die geïnfecteerd geraakt is, is men daarna heel actief is men mensen gaan testen. Ja. Iedereen die het mogelijk zou hebben, daarvan heeft men contactonderzoek gedaan. En die heeft men allemaal ook weer getest, in quarantaine geplaatst. Als we dat nu zouden doen, op dit moment, dan zouden we een unieke gelegenheid hebben. Ja, maar dan moeten we dat wel kunnen. En ik denk dat we dat kunnen. Ik denk dat er ook mogelijkheden zijn. En ik denk dat het heel belangrijk is om daar zo zwaar mogelijk op in te zetten. U noemt Zuid-Korea als een voorbeeld. Volgens mij gaat het daar nu wel weer is ook een tweede golf aan de gang, toch? Nauwelijks, ja. Het probleem daar is natuurlijk dat je, als je de grenzen niet helemaal dichtgooit, dan krijg je ook weer mensen binnen. Maar de policy is op dit moment toch om zoveel mogelijk mensen die van buiten, buiten komen, die het land inkomen, om die eerst in quarantaine te plaatsen. Nu kom ik regelmatig in Zweden. En daar zijn ze natuurlijk een beetje anders dan wij aan het afwachten. Wijken ten opzichte van andere Europese landen. Ze zeggen daar, ja, je moet eigenlijk zien als een zure appel. Dan moet je even doorheen bijten. En hoe sneller je dat doet, hoe sneller je er ook weer uit bent. En wij nemen op de korte termijn misschien wat meer risico om op de lange termijn er sneller uit te zijn en niet die tweede golf te hebben. Dat is, hè, daar kun je over twisten of dat de juiste strategie is. Maar ze zijn heel duidelijk, dit is onze strategie. Wat is onze strategie nou eigenlijk? Ik denk dat je het daar niet over kunt twisten. Ik denk dat je, zeg maar, het aantal mensen wat geïnfecteerd gaat worden, ook als je nu kijkt naar de curve in Zweden, die gaat heel hard omhoog op dit moment. Ja. Dus ze zeggen, nou ja, laat het maar door het land gaan. Dat is de strategie waar we hier in Nederland mee begonnen zijn. Oorspronkelijk. Ja. Dat we hadden gezegd, groepsimmuniteit. Daar hoor je nu niemand meer over. Maar wat is dan nu de strategie? Omdat we nu weten dat we niet hoger dan 1% of 5% zitten. Nou, dat wil dus zeggen, voordat we op die 60-70% zitten die we moeten hebben voor groepsimmuniteit, ben je een hele heel eind verder. Dus dat gaat niet lukken. Dus wat je nu zou moeten doen, denk ik, wat we nu doen, we hebben gezegd, we schuiven het voor ons uit. We zorgen dat we die zorgcapaciteit, dat die voldoende blijft om al die mensen die naar die ziekenhuizen moeten in de komende 1,5 jaar tot er een vaccin is, om dat te kunnen handelen. Wat je ook kunt doen, dat is heel erg duur. Ja? Ja. Kost heel veel ziektelast, kost mensenlevens. Dat is heel erg duur. Wat je ook zou kunnen doen, is dat stapje extra zetten waar ik het net over had, en dan toch meer de zaak proberen in te dammen, zoals dat in die Aziatische landen is gedaan. En dan ben je met een enorme effort bezig. En dan praat je natuurlijk over diagnostische test. Heb je die? Ik denk dat je daar heel veel aandacht aan zou moeten besteden. En dan, voordat je de boel opengooit, en ik denk dat je ook als je met de Nederlander praat, als je die belooft, dat als je dat gaat doen, dat je dan over, zeg maar, over 3-4 maanden... China weten we, dat is in 2-3 maanden hebben ze een enorm succes hebben geboekt, maar dat is nog een heel ander verhaal. Dat kun je hier op die manier niet doen. Maar met name Zuid-Korea, waar men dat testbeleid heeft ingevoerd op die manier. Ja, kijk daarna en kijk eens wat er mogelijk is. Maar dan nog even de vraag waarmee ik begon. Ja. Is u duidelijk wat nu de strategie is van het OMT en de regering? Nou, het is niet de strategie van de OMT, het is de strategie van de overheid. Het OMT adviseert op basis van wetenschap. Wat is de strategie van de regering op dit moment? We begonnen met groepsimmuniteit en waar zijn we nu? Nou, kijk, die groepsimmuniteit, dat gaan we in het komende jaar niet redden. Dat is onwaarschijnlijk, tenzij je een behoorlijk zware golf krijgt die we niet aankunnen met onze ziekenhuiscapaciteit. Ja. Dus de strategie is nu om geleidelijk aan, want daar wordt natuurlijk door de bevolking om gevraagd. Ja, al de verschillende groepen die zeggen, ja, dit gaat niet, economisch gaat dat helemaal fout. Dus laat het geleidelijk aan maar weer over ons heen komen. En dan hopen we maar over 1,5 jaar dat vaccin er is, dat we de mensen kunnen vaccineren. En dan hebben we groepsimmuniteit. Ja. Het alternatief is nu veel agressiever daar tegenaan gaan. En kijken wat zijn de mogelijkheden om het echt terug te duwen. En zeker nu. Ik denk dat we, als we dat nu zouden doen, voordat die maatregelen waar we het dan over hebben, die versoepeld moeten worden, ja, voordat die maatregelen gelift worden, weggehaald worden, dan zie je dus, als je dat nu zou doen en je zou nou de zaak terugdringen door echt te identificeren, te testen en de mensen inderdaad daar de contacten van op te sporen en die in quarantaine te plaatsen, dan zou je in ieder geval het probleem met een behoorlijke factor kunnen reduceren. Ja, dit is voor nu duidelijk uw standpunt. Ik wil nog één dingetje even uitleggen over wat vandaag in het nieuws was, wat ik denk voor veel ouders verwarrend is. Ja. Het was namelijk het onderzoek van Duitse virologen. Die attendeerden er vandaag op dat zij zeiden van, ja, kinderen zouden wel eens net zo besmettelijk kunnen zijn als oudere leeftijdsgroepen. Nu gaan straks scholen hier op 11 mei weer open.
Wat moeten ouders en kinderen die nu naar school van hiervan nou weten? Want het is wel weer een verwarrende boodschap. Ja, het is een heel verwarrende boodschap. En het is ook te begrijpen. Dit verhaal circuleert in Duitsland al iets lang. Dat is Christian Drosten, een collega van mij in Duitsland, die inderdaad daarmee al enige tijd geleden gekomen is. En dat is nu gepubliceerd. De conclusie die ze eruit trekken is voorzichtig. Ze zeggen, ja, we zien wel dat die kinderen, als ze het virus bij zich hebben, net zoveel virus in de keel hebben. De vraag is even of ze het net zoveel verspreiden als volwassenen. En kinderen hebben natuurlijk een kleiner longvolume. Kinderen over het algemeen, die activiteiten zijn anders. Dus we weten het eigenlijk niet. En dat is het dilemma. We hebben het daar hier eerder al over gehad. Wat je zegt, wat weten we nu eigenlijk van die kinderen? Er zijn een aantal onderzoekingen die door het RIVM gebeuren. Dat zijn dingen die nog niet gepubliceerd zijn. Zij zeggen, en dat is alleen maar het OMT dat daarvan weet, in principe. Dus dat wordt wel naar buiten gebracht. Maar dan nog, het is niet volgens wetenschappelijke criteria is dat bekeken. En nu krijgen we een solide verhaal uit Duitsland vandaan, waar dan getoond wordt dat die kinderen die dan inderdaad het virus bij zich hebben, net zoveel virus bij zich hebben als volwassenen. En dan krijg je natuurlijk een hele moeilijke discussie. Dus ik vind dat soort data, dat die in feite open moeten zijn. Dat je die moet discussiëren onder wetenschappers. Wat betekent het? Zijn we het ermee eens? En dat je ook de gegevens moet zien. Wij hebben de gegevens niet gezien. Hier dus ook nogmaals de oproep om ook dus de gegevens waar het OMT zich op baseert, dus openlijk naar buiten te brengen, zodat die door andere deskundigen ook beoordeeld worden. Er is niks geheims aan. Nee. Juist als je zo'n onderzoek, als je daarmee bezig bent. En Rutte heeft heel duidelijk gezegd, met 50% van de kennis moeten we 100% van de besluiten nemen. Laten de wetenschappers vertellen wat die 50% is en wat die andere 50% is die ze niet weten. En nu kom je met een verhaal uit Duitsland, waar iemand zegt, en dat is een gerenommeerde wetenschapper. Ik heb heel lang met hem ook in de SARS-1-periode gewerkt. Die is echt bona fide, die laat dat gewoon zien. Ja. En hij is met zijn conclusies heel voorzichtig. En ik denk dat dat ook terecht is. Maar laten we gewoon die wetenschappelijke gegevens op een rijtje zetten en dan kijken. Dan geef je die gegevens door aan de beleidsmaker, aan de mensen die verantwoordelijk zijn voor het beleid. Dat is niet het OMT. Die zegt, dit is de wetenschap, dat is wat we weten, dat is wat we niet weten. En ga daarmee mee in de gang. Ja. Duidelijk. We gaan door naar Zeeland. Want goed nieuws voor commissaris van de Koning, Han Polman. Er komen weer toeristen naar zijn provincie.